Het zal u niet ontgaan zijn, het is deze week precies 50 jaar geleden dat de eerste mens op de maan landde. En er wordt hier in Dordrecht natuurlijk bij stilgestaan, onder andere met een film. Wij als sterrenwacht Mercurius besteden daar aandacht aan door een vitrine achter u en achter mij. Met wat modellen, wat foto's van de eerste stap op de maan. Hoe bijzonder was het eigenlijk, een mens op de maan? Het was echt een hele grote stap voor de mensheid. Dat we naar een ander hemellichaam zijn gereisd en daar zijn geland en ook weer zijn teruggekeerd. Wat hebben we eraan nu, 50 jaar later? Bijzonder veel. Want deze raket, die Saturnus, was in feite een hele primitieve raket. Ze hebben met de technische kennis van toen hebben ze het toch omhoog weten te krijgen. Maar in die 50 jaar daarna is er dus enorme technische vooruitgang geboekt. Door middel van elektronica, nieuwe materialen, carbon, tefalpannen zijn bekleed met antibakkenlagen, dat komt uit de ruimtevaart. Weersatellieten, communicatieapparatuur. En in het dagelijks leven hebben we daar dus profijt van door optiek, camera's, geluidsapparatuur, elektronica, dus heel veel. En over 50 jaar, waar zijn we dan? Waarschijnlijk staan we dan als eerste mensen op Mars. Alleen, nu kan het wel, technisch gezien. Alleen wordt het dan een enkele reis. Over 50 jaar voorzie ik dat we ook weer terug kunnen en heen en weer kunnen pendelen van Mars naar de aarde, vice versa. Maar hij gaat niet meer meemaken. Ik hoop van wel. Maar ik denk het niet.